hè? Het was er al, joh. Dat zijn nou followers wijzen van jou, hoor. Ja. Hoe ben je? Weet je? We're in a lost the monkey. Monkey, jongens. Ja. Ja. Open huis en net, joh. Maar hij was erbij met zijn lijf. Ja, de trek loopt zo'n beetje. Vind je net, joh? Dat is een beetje goed paard, hè, zo. Dat is niet niks. Ja. Wat is het? Geld? Ik vind het een beetje, ja. Zullen we gewoon praten, hè? We praten snel.